Zo, Hotech onder 21. Wie zijn jullie en wat doen jullie? Nou, ik ben Vera Evers. Ik ben 19 jaar en ik ben medewerker sales en administratie. Nou, Bob Hes, 22 jaar. Oh nee, 21. Oh. 21 jaar, bijna 22 jaar, bijna geen lid meer van het mooie onder 21 team. En ik ben medewerker sales binnendienst. En ik ben Jasper, 20 jaar. En ook sales binnendienst. Waarom hebben jullie voor Hotech gekozen? Het was redelijk in de buurt voor mij. Ik heb er stage gelopen, een half jaar lang. En dat beviel me eigenlijk zo erg dat ik terug ben gekomen om te gaan werken. Voor mij was het was niet te missen als je rondkeek op de socials. En ik woon ook heel dichtbij, dus dat was ook handig. Het trok me gewoon heel erg aan als ik op internet keek. En alles wat ik ervan kon vinden, vond ik eigenlijk leuk. Ja, en ik zag het voorbij komen op LinkedIn toen ik voor mijn stage zocht. En ik reed er wel eens langs, dus ik ken het al wel. En na rondkijken dacht ik van, ja, hier wil ik al stage lopen. En tijdens mijn stage dacht ik eigenlijk van, hier wil ik al werken. Jullie zijn de Hotech onder 21 team. Wat maakt Hotech een jong bedrijf? Wij ten eerste. Ja, wij. En buiten dat denk ik dat iedereen wel jong van geest is ook. Ze denken mee en wij mogen ook meedenken. Je hebt echt een stem binnen Hotech. Ondanks dat je er net een jaar zit of al 10 jaar en je bent boven de 40 bijvoorbeeld. Dus we mogen echt wel meepraten met iedereen. Ja. Ieder bedrijf mag je meedenken en zo. Maar of er bij ieder bedrijf ook naar geluisterd wordt, dat is dan het tweede. Om dadelijk op door te pakken, als jullie één ding zouden mogen noemen wat het meest bevalt aan het werken bij Hotech, in een jong team van Hotech, wat zou dat dan zijn? Afwisselendheid, maar binnen het jonge team denk ik ook wel plezier wat je hebt onderling. Je kan gewoon heel veel doen en maken. Het is Ja. altijd heel erg luchtig wat je zegt. We zijn niet vies van een grapje. Nee, je Nee. kan gewoon altijd grappen met iedereen en de sfeer die is heel leuk. Hey, als jullie één dag de baas mogen zijn, wat is dan het eerste wat jullie zouden doen? Ik zou wel een rondje willen rijden in Dobbels auto's. Ja, voor mij ook wel hetzelfde. En gewoon elke dag weer gezellig beginnen, iedereen erbij. Ja, Toch? ja, gewoon een frisse start van iedere dag. En gezellige muziek op. Lekker muziekje aan, ja. Muziek aan. 100% NL of zo. Dat lijkt me wel Dat is niet gezellig. voor mij. Nee man. Nee. En wat is de grappigste situatie of uitdaging die je op kantoor bent tegengekomen? Nou, uitdagingen is soms oprecht om een lach in te houden tijdens het werk. Want de kantoorruimtes zijn ook best gehoorig natuurlijk. Nu hebben we natuurlijk gewoon hele grappige collega's, dus Dat scheelt al veel. Er lopen heel veel verschillende figuren rond. Allemaal weer anders, allemaal weer grappig Ja. op hun eigen manier. Iedereen kan tegen een grap. Iedereen kan tegen een grapje, dat is ook vooral dat is belangrijk. mooi, hè? Ja. Als jullie Hotech in één woord zouden mogen omschrijven, welk woord zal dat zijn? Eén woord maar. Speciaal. Uniek. Ja, maar dat Uniek zijn er en wel speciaal. twee. Gezellig? Ja, gezellig kan ook. Nou ja, speciaal is als je hier rondkijkt. Een gym, een lounge. De vrijheid die je hebt. Als je ook ziet dat we nu, wat we nu weer aan het doen zijn, dat zie je ook niet bij elk bedrijf. dit soort dingen. Filmpjes maken. Ja, Online goed zichtbaar zijn. gewoon heel erg eigen karakter van het bedrijf en dat maakt het wel speciaal. Dat zorgt ook dat het Hotech onder 21 denk ik is ontstaan. Ja, Door precies. altijd online echt in beeld te zijn. Ja. Wat is hierin eigenlijk de grootste misvatting van een jong team of jonge medewerkers? Ik denk niet per se een misschatting, maar meer een onderschatting. We kunnen toch behoorlijk wat voor elkaar krijgen. Ja. En ook professioneel overkomen, denk ik. Kijk, als je wel ouder bent heb je natuurlijk wel meer ervaring. Dus dat komt met de tijd. Dat is logisch dat we dat nou nog niet superveel hebben. Maar er wordt hier ons genoeg geleerd dat we wel kennis hebben. En ik denk dat het soms, en dat begrijp ik ergens ook wel, als je een hotel runt, een professioneel of een klein hotel, maakt eigenlijk niet uit. En een jongen gaat jou vertellen hoe jij je systeem of hoe jij je hotel moet gaan regelen qua toegangscontrole. Ja, ze hebben al gauw de neiging om jou niet serieus te nemen als je wat jonger bent. Ik denk ook dat ze denken dat het veel tijd kost, omdat we natuurlijk redelijk ingewerkt moeten worden, omdat wij die ervaring gewoon missen. Maar ik denk dat het juist bij Hotech daarin fijn is dat wij een onder de 21 team hebben die elkaar ontzettend goed daarin kan ondersteunen. Ja, En onze eigen ervaringen delen op onze eigen manier. ja. Totaal iets anders. Als Hotech een teamsong had, wat was dat dan? ja. Moeilijke vraag. Een teamsong. Ik denk Our House.
Our house. In the middle of the street. Our Oh, house. oké, nee, Ja, die dat ken is ik wel. Waar is dat van? Van Mackenzie, Wat? volgens mij. Ja, ik ken dat allemaal niet. Dat is voor mijn tijd. Wat is jullie leukste Hotech moment tot nu toe? En zijn er nog roddels? Oh, Zo. Zullen we Genoeg. beginnen bij het leukste moment dan? Ja, Ja. doe maar. Het leukste voor het laatst bewaren of niet? Toen ik net begon bij Hotech ben ik met monteurs naar Parijs geweest om sloten te gaan installeren. En toen ben ik nogal geprankt. Maar dan zat iedereen bij in het complot. Dus ik merkte ook niet echt goed wie dan serieus was of wie aan het grappen was. Maar uiteindelijk kwam ik er pas de dag van tevoren kwam ik erachter dat het een grap was. En dat was wel leuk voor mij. Ja. toch wel mijn oude stageperiode. Toen zat ik boven in het kippenhok, zo wel te noemen, bij de dames. En ik heb daar een paar keer moeten lachen dat gewoon het water uit mijn mond kwam. Dat is bijna in mijn broek moeten plassen, dus dat is... ja. Ja. Oh, als ik er aan terugdenk, ja. Nee, het was heel gezellig. Er wordt natuurlijk vaak verteld dat Hotech anders is dan anders. En wat is dit voor jullie? Wat maakt Hotech voor jullie anders dan andere bedrijven bijvoorbeeld? Nou, je hebt geen onderlinge, of haat, dat is een Nee. groot woord, maar je merkt soms bij andere bedrijven dat het onderling elkaar de schuld geven bijvoorbeeld heel makkelijk gaat. Ja. En hier heb je En dan die minder. geven Hier gewoon werkt, vooral de schuld van. Net Ja. zo makkelijk. Ja, iedereen is hier met elkaar in plaats van tegen elkaar. nou ja, precies. Ja. En dan de laatste vraag. Na 21, hoe zien jullie hier jullie ontwikkeling en waarop willen jullie nog groeien? Ik denk dat het voor mij iets anders is dan voor de jongens. Om mee te beginnen, ik heb nog een studie op het oog. Maar dat blijft wel in de commerciële richting, zeg maar. Dus wat mij betreft wil ik graag een kort lijntje houden met Hotech. En wie weet dat ik dan na mijn studie altijd nog terug kan of iets voor Hotech kan betekenen. En mij lijkt het op een gegeven moment de buitendienst wel heel leuk om dat te doen. Dus dat je echt een beetje de mensen gaat zien achter de telefoon of achter de mailtjes. En dat je ze gewoon, wat we hier hebben staan, dat je ze dat lekker in een eigen hotel of bed and breakfast of wat dan ook kan laten zien. Ja, ik was altijd heel erg van ik moet een studie doen, ik moet dat doen. Maar toen ik hier kwam werken, toen heb ik toch al ingezien dat het werkleven eigenlijk ook heel erg fijn is. Dat je heel veel kansen krijgt binnen een bedrijf. En ik werd ook wel de springkaan genoemd door meerdere mensen dat ik altijd heel erg aan het twijfelen was wat ik nou moest gaan doen. Maar ik denk dat ik nu wel gewoon op de goede plek zit. Dat Hier kan je eigenlijk. zien dat het werkleven niet alleen maar statisch is en Nee, dat het werk gewoon leuk is. ja. Dat je het ook naar je zin kan hebben, ergens. Kom vooral langs, kom op sollicitatie. Probeer het uit, kijk of het bij je past. Wij verwelkomen je hartelijk onder de 21.